In het kader van de viering van Holi Phagwa heeft ATV samen met enkele sponsoren huizencampagne bedacht. Het tehuis vangt kinderen van verschillende leeftijden op. Directeur Sylvie Campagne is zich ervan bewust dat iedereen in Suriname het moeilijk heeft en stelt het gebaar van ATV zeer op prijs. Campagne vertelt hoe het tehuis is ontstaan. Het is bij mijn oma begonnen, ja? En zij nam echt, bij haar maakt het niet uit. Ze noemde het Mofina Piching, en dan in Mofina Piching. Oh. Wie is op de lip de Mofadoro, en ik denk in zee. Weet je, geen rasverschil, geen geloof, niks. Geen leeftijd, alles nam ze aan. En dat alles ook zonder geld. Oh. En daarna naar mijn moeder. Hij heeft het na haar dood overgenomen. En nu ben ik na mijn moeders dood. Ja. Dus ik ben de derde generatie deze kinderen. Oh, wauw. En heeft u zelf kinderen? Ik heb er maar twee. Is er maar twee? Twee jongens. Weet u al wie het over gaat nemen? Als nog u niet. De hoge leeftijd heeft bereikt? Ik denk mijn kleindochter misschien. Die kleindochter, ik hoop van harte. Ja, echt wel. Die zeggen, ik ga van oma overnemen. Oma, met de toch? Naam huizencampagne blijft. Mag blijven staan. Ja. Ja, maar hoe gaat u ermee om elke dag weer? Want zoveel kinderen, hoeveel kinderen telt het tehuis van u? 85 kinderen telt het kindertehuis. De directeur geeft aan dat elke donatie, hoe klein dan ook, welkom is. Want wie het kleine niet eert, is het grote niet waard. Ze vertelt ervaringen met kinderen die worden achtergelaten. Zeg maar een moeder en een dame, een jongen naar binnen brachten. En zeiden van, we laten die jongen even hier, mevrouw. We gaan naar de markt. Ze zijn weggegaan, hebben de jongen achtergelaten. En zijn weggegaan, zijn nooit meer teruggekomen. Wow. Op zijn 17e jaar kwam er een moeder aan. En die zag een moeder. En die zei van, ik kom voor mijn zoon. Wow. Die jongen wilde niks weten. Hij rende achter me aan. Verschool zich achter mij. Want hij accepteerde zijn eigen moeder niet. Nee. Maar wat gaat er om in u? Op dat moment, op zo'n moment? Dat breekt je hart wel. Ja. Want dan denk je van, oh jee, waarom nu pas? Maar op dat moment voelt u zich eigenlijk de moeder. Ja, dat ben ik, de moeder. Ja. Weet je? Ja. Ben ik ook. En hoe reageert zo'n ouder als u zou zeggen, liever niet mevrouw, of waar was u al die tijd? Dan worden ze heel boos. Ja? Heel boze ouders heb ik hier gehad. Ja. Want al die tijd zie je ze niet, jaren niet, je hoort niks, je weet niks. En dan zie je ineens een moeder komen. Het programma We Give Back Phagwa Edition wordt vrijdag op Phagwa Dag uitgezonden.